NAX is opgericht als de organisatie Na Arbeid komt Sport. Sport werd namelijk gezien als een bindende factor voor jongeren. En dat is goed gelukt, zegt Sigmien Staphorst, de huidige voorzitter van NAX. Want na zeer korte tijd was NAX helemaal vol met jongeren die aan sport deden. Het was voetbal, het was dammen en later korfbal, dat was meer voor de vrouwen. En in die periode van Eugène Drenthe is zelfs een groot dammer, wereldkampioen dammen, Babassi, naar Suriname gekomen om hier wedstrijden eigenlijk te winnen. Laten we zeggen spelen. Ja, ja. Maar het feit dat hij Suriname interessant vond, kwam ook door NAX. Doordat NAX en Eugène Drenthe het heeft kunnen propageren van kom naar Suriname en help eigenlijk de jeugd ondersteunen. En zo is NAX een hele poos doorgegaan met eigenlijk ook veel kampioenschappen op het gebied van dammen, korfbal en voetballen ook. En langzamerhand veranderde eigenlijk, zag je ook de verbreding van eigenlijk de activiteiten van NAX. Want toen kwam de Volkshogeschoolgedachte. En toen heeft Eugène Drenthe samen met Henk Zoutendijk en James Ramelal de Volkshogeschool NAX opgericht. En de Volkshogeschool NAX had meer betrekking op vormingswerk. Het betekende, we vangen jongeren op, we doen een heleboel met jongeren in sport en later kwamen culturele activiteiten erbij, maar dat is onvoldoende. Je moet de jongeren ook laten nadenken over het land, over de verschillende aspecten van maatschappelijke ontwikkeling. En dat kan je doen door volkshogeschoolwerk. Dus bedoeld eigenlijk om ze te vertillen van een organisatie naar eigenlijk kijken naar de natie, naar eigenlijk het land. En zo is de Volkshogeschool NAX opgericht en het was een groot succes. Want er gingen allerlei groepen, culturele organisaties, verpleegkundigen, onderwijzers, buurtorganisaties, die hebben elkaar daar ontmoet in een samenspraak van laten we kijken van welke richting de ontwikkeling van Suriname en met name de culturele ontwikkeling naartoe moet gaan. En zo zag je langzamerhand die verbreding. Later kwam er een verdieping, want toen werd Elfriede Baren Dijksteel voorzitter. En zij heeft gezorgd voor een verdieping voor wat betreft de Afro-Surinaamse cultuur, want ze was ook een grote kenner van de cultuur. En die elementen heeft zij dan helemaal geïntegreerd in dat wat NAX al deed. Cultuuricoon, eerste vrouwelijke voorzitter van NAX. Elfriede Josephine Marie Baren Dijksteel, icoon van de Afro-Surinaamse cultuur, was schrijfster van theaterstukken, organisator van kotoshows en regisseur. Na haar overlijden bleek dat ze ook jarenlang in het geheim gedichten had geschreven. Ze vervulde bestuursfuncties in verschillende maatschappelijke organisaties en beleidsfuncties bij de Surinaamse overheid. Tijdens haar 30-jarige dienstbetrekking als leerkracht aan de Christus Koning Mulo School heeft ze er systematisch naar gestreefd dat haar pupillen hun kansen aangrepen die een toekomstige carrière veiligstelden en bood zij hen de mogelijkheid zich te ontwikkelen tot modelburgers. Elfriede Baren Dijksteel werd op 22-jarige leeftijd lid van de organisatie voor gemeenschapswerk NAX en bleef gedurende de rest van haar leven een actief lid. Van 1995 tot aan haar overlijden in 2010 was ze voorzitter van deze organisatie. In NAX stelde ze kennisoverdracht aan jongeren centraal.
Elfriede Barend Dijksteel richtte zich op het uitdragen, ontwikkelen en versterken van de Afro-Surinaamse cultuur, maar deed dit heel duidelijk in samenwerking met de andere culturen in Suriname. Ze werd gedecoreerd tot ridder in de orde van de Palm en officier in de ereorde van de Gele Ster. Bebeki mama fugoro fugi ugro nyanya. Bebeki mama fugoro fugi